Goed, dames en heren. Misschien is het goed om even te verklaren wat we aan het doen zijn of gedaan hebben. We hebben de highlights uit de workshops genomen. En die hebben we dus even heel snel in een PowerPoint gezet, keynote. En we gaan dat graag met u doornemen. Daar hebben wij tot ongeveer 5 uur voor. Ik moet zeggen dat wat ik uit de workshop heb zien komen, dat zijn, vind ik, hele leuke opmerkingen en reacties. En mijn indruk is ook dat het getuigt van een stuk enthousiasme van uw kant. Dus dat is heel positief. Daar zijn we erg blij mee, want je moet toch met die leerlingen als het ware leren omgaan en als het ware creatief mee spelen is niet helemaal het goede woord, want dat kan soms pijnlijk zijn. Maar je moet eigenlijk het proces als het ware leren begrijpen. Als we de eerste even pakken, karma is de meest eenvoudige gedachte, oorzaak en gevolg. Nou, het onderwerp karma in de theosofie is of heel simpel afgedaan met deze ene regel. Dat is het. En daarna kan je dus levenslang praten. Waarom? Omdat dus dat oorzaak en gevolg in zijn alle simpelheid natuurlijk een hele hoop consequenties en persoonlijke effecten met zich meebrengt. Waarom was ik daar en daar en heb ik die en die ontmoet en daarna, als ik zie, is heel mijn leven als het ware anders gegaan. En dat zijn eigenlijk van die hele uitdagende vraagstukken. Maar ook aan de andere kant, dat als je dan kijkt en er gebeurt wat en het zint je niet, dat je dan voor de uitdaging staat van hoe los ik dat op? En soms kan een hele eenvoudige opmerking of standpuntinname kan een eenvoudige oplossing zijn. Om u daar een voorbeeld van te geven, ik heb, zoals u dat weet, of dan sommigen van u, ik heb dus in de Europese ruimtevaart gewerkt. Daar hadden we natuurlijk veel meetingen en er zaten allerlei consequenties aan vast en uitvoeringen en zo. En dan, als er dan een fout gemaakt was ergens, dan had je in zo'n meeting een heel proces van dat dus die rode, zwarte piet als het ware aan iedereen door werd geschoven. Van, nee, dat is jouw schuld, jouw schuld, jouw schuld. En als je gewoon zei van, nou ja jongens, luister, ik heb die test opgezet, ik heb dat en dat heb ik over het hoofd gezien, sorry, mijn fout. Laten we maar gelijk gaan praten hoe we kunnen oplossen. Er was heel de discussie over. En anders zat dus een uur te touwtrekken om te kijken wie nou uiteindelijk dus aan het kortste eind zat en moest toegeven dat hij ergens een fout had gemaakt. En vaak zie je natuurlijk dat er veel fouten worden gemaakt, kleintjes die bij elkaar optellen. Want niet zo'n heel duidelijke definitie van wat er gedaan moet worden, niet zo'n heel duidelijke specificatie. Zo in de stijl van, nou dat kunnen we wel. En in de praktijk blijkt het dus wat anders uit te pakken. En kan je het niet, en dan moet je of terugkomen, of je maakt er dus een potje van. Dat zijn nou zo'n aantal hele belangrijke elementen. En een van die dingen die zich ook in jullie vragen voordeden, was dus dat element van synchroniciteit. Het samenvallen van gebeurtenissen. Nou is dat in onze westerse wereld niet zo'n hele nieuw statement, want onze bekende psychiater, psycholoog Jung heeft daar dus in het eind van zijn leven nogal wat gedachtes aan gewijsd. En dat was eigenlijk voor hem ook een niet verklaarbare term, dat hij in het dagelijks leven, of gewoon in de praktijk van het leven, dingen zag plaatsvinden van waarin je ging afvragen, hoe kan dat nou in hemelsnaam? Ik mis net die bus, kwestie van 5 minuten, mijn wekker loopt altijd op tijd af. En ik deze ochtend net even 10 minuten te laat, ik mis de bus, krijgt een ongeluk. Nou, als je zo gaat kijken, gebeuren er natuurlijk in het leven een hele hoop van dit soort zaken. En dat is namelijk ook waarom ik zeg dat je karma of heel eenvoudig kan benaderen, of het wordt een heel complex verhaal, want dan ga je namelijk als het ware kijken hoe al die karmische effecten, krachten, oorzaken en gevolgen en gevolgjes van al die mensen bij elkaar leiden tot uiteindelijk als het ware een bepaalde gebeurtenis op doet leveren. Je zou ook kunnen veronderstellen dat het juist bij elkaar brengen
van de juiste componenten, zoals we dat in de chemie doen. Hè. Als we dus een of andere heerlijke substantie willen maken, dan weet iedereen van, dat moet aan een hele hoop voorwaarden voldoen. En als je dat allemaal nou maar goed in diezelfde volgorde doet, dan krijg je er bijvoorbeeld een mooi chemisch product uit of iets lekkers enzovoorts. Je zou natuurlijk ook kunnen zeggen, het bij elkaar komen van al die krachten doet in feite als het ware dat gevolg vrijmaken. En dat is dus een andere kant, niet redeneren in van waarom miste ik die bus? Nee, ik was dus op dat moment niet een kracht die nodig was om een bepaald gevolg als het ware teweeg te brengen. Wil je dat allemaal precies weten, hoe die oorzaken en gevolgen van al die mensen die in die bus zaten en dit leven, voorgaande levens, hun hele onderlinge relatie als het ware uitpuzzelen, dan kom je natuurlijk in de meest fantastische soapserie terecht, want dan krijg je een soortement hele piramide die enorm breed uitwerkt en waar dus eigenlijk al die krachten met elkaar tot een bepaald resultaat leidt. Als je het iets groter beschouwt en je kijkt gewoon naar bijvoorbeeld ons gedrag, daar hebben we het morgen nog wat meer over, op het gebied van het milieu, dan zie je het veel duidelijker. Dan zie je dus eigenlijk gewoon, als je een bepaalde gewoontepatroon als het ware opbouwt en je blijft maar boren in die aarde, boren in die aarde, boren in die aarde, en je gaat ervan uit dat die aarde toch een levend wezen is waar een balans in thuis hoort, dan is het vrij makkelijk te begrijpen dat er uiteindelijk iets gaat gebeuren. Maar vaak hebben we natuurlijk de neiging om van ons af te schuiven, want we weten allemaal dat Nederland natuurlijk zakt, elk jaar zo'n 1,5 centimeter. Iedereen kan uitrekenen dat we over dus een 100 of 200 jaar zo laag liggen dat dus toch weer delen beginnen onder te lopen. Maar we denken natuurlijk allemaal, 100, 200 jaar zal mijn tijd wel uitduren. Ja? Na mij de zonsvloed. Maar dat kan je maar een bepaalde periode natuurlijk volhouden. En toch zit je dan op een gegeven moment met consequenties. Daar zit natuurlijk ook die vraag in van hoe vrij is mijn wil? En dat is een hele interessante. Net zo vrij als dat u hem zelf maakt. Iedereen heeft natuurlijk het gevoel dat hij niet vrij is. We hebben allemaal een aantal verplichtingen. En de ene verplichting die gaan we heel vrijwillig en heel enthousiast aan. En de andere verplichtingen doen we dus met een beetje dikke lip. Vinden we niet zo heel prettig. Maar eigenlijk zijn we natuurlijk wel bezig onszelf door onze oorzaken en gevolgen, als we niet opletten, ook helemaal in te spinnen. En op een gegeven moment heb je voor jezelf een leven gebouwd waar dus eigenlijk heel weinig beweging of nieuwigheid meer in mogelijk is. Toen ik net bezig was met een aantal van de medewerkers om deze gedachten op een lijn te zetten, toen zei ik van, God, wat doen jullie me aan om op het laatste moment alles te maar proberen in mijn oren te douwen en uit te tikken en zo. Als jullie er niet waren geweest, dan had ik nou heerlijk in mijn stoel gezeten. Waarop een van de medewerkers zei, ja, maar dan had je behoord tot die geraniumgeneratie die voor het raam zit. En dat hoort niet. Oftewel, je hebt het jezelf opgeroepen. Je hebt zelf meegewerkt aan dit symposium. Het was een van jouw ideeën, dus ga er maar aan staan. Dus daar vandaan ben je dus eigenlijk niet vrij. En dat is een van de moeilijkste dingen, omdat we vanuit onze gewoontepatronen een hele hoop dingen doen zonder ons te realiseren dat daar die consequenties aan vastzitten. Natuurlijk wil je een mooi huis hebben. Natuurlijk ga je zoeken. En uiteraard met wat je wil en wat je kan krijgen valt het allemaal net iets duurder uit. Dus je moet naar de bank toe voor een wat hoger bedrag. En die bank die is natuurlijk best bereid om dat te doen. Aan een zon van een leuke afspraak, waardoor je maandelijks een donatie moet doen aan die bank. Met als gevolg dat je natuurlijk minder overhoudt. En je hebt een mooi huis en daar geniet je van. Maar toch, hè, die vakantie moet wat minder en dit wordt wat minder. Dus je voelt jezelf als het ware in een soortement balans zitten. Gaat voor werkkringen, gaat voor relaties, het gaat voor allerlei elementen en zaken op. Ja? En dat is eigenlijk gewoon wat we moeten leren begrijpen. Vrij in de absolute betekenis van het woord, dat je nergens een of ander gevolg hebt of nergens een of andere verplichting, zou ook eigenlijk impliceren dat je geen menselijk wezen zou zijn. Maar door al die dingen die je doet, gebouw je in feite een karakter op
En je moet je eigenlijk alleen maar afvragen, is dit nou precies wat ik wil in dit leven? Nee, moet je er wat aan doen. Ja, prima, dan moet je ermee doorgaan zoals die lijn ligt. En daar ligt dus eigenlijk onze vrijheid. Oftewel, u bent net zo vrij als dat u uzelf maakt. En u bepaalt de keuze en welke richting dat u opgaat. Die keuzes die we maken en die dynamische harmonie is natuurlijk wat dat betreft een forse uitdaging. Dat wil zeggen, die interactie waar we het net over hadden blijft in feite altijd bestaan. U kwam vandaag hier naartoe met een bepaalde verwachting. U heeft meegedaan aan die workshops. En ik kan u één ding verzekeren, u gaat niet meer weg als dezelfde die gekomen is. U heeft erover nagedacht en misschien een klein beetje, misschien heel erg veel. Misschien zijn er dus wat dat betreft voor u hele grote werelden als het ware opengegaan. Maar u heeft in feite een elementaire verandering aangaan. En op basis van vrije wil. En dat is eigenlijk gewoon wat we moeten doen. Waar willen we naartoe? Waar willen we straks als het ware uitkomen? En natuurlijk hebben we het idee dat omstandigheden veel bepalen. En daar ligt eigenlijk diezelfde karmische relatie en verplichtingen die we dus als het ware met elkaar opbouwen. Daar doe je dus eigenlijk vrijwillig een keus. En toch zijn er een hele hoop zaken waar we dus en passant in meegaan. En wat je dus niet hoeft te volgen. En waar je toch in feite je eigenlijk moet afvragen, wil ik dat nou wel in dat gewoontepatroon meegaan of wil ik dat nou niet? Er zijn families waar al precies vaststaat waar je over 5 jaar de kerst zal vieren, want dat doen we nou eenmaal zo. Ja? En als je daar dus een opmerking over maakt van dit jaar iets anders, dan zegt iedereen, oh wat flauw en traditie zus en traditie zo. En misschien is het wel de komende keer de laatste keer dat we het zo kunnen doen. En al dat soort argumenten. En op een gegeven moment kan je er best eens een keer doorheen breken. En dan is de volgende keer, als je weer in het patroon stapt, misschien zelfs wel net zo leuk. Maar het vereist natuurlijk wel een bepaalde houding ten opzichte van de omgeving. Dus u moet daar duidelijk in communiceren. En ook zeggen van, dit zijn dingen die ik wel wil in het leven. En dit zijn dingen die ik niet wil in het leven. Een van de leuke conclusies was, ziekte, dat is oorzaak, maar niet gelijk aan degene, maar aan het bewustzijn. Vinden wij een hele interessante conclusie, want dat is natuurlijk eigenlijk een typisch theosofische zienswijze. Uiteraard speelt die hele lagere natuur, inclusief degene, daar een rol in, maar het is ten alle tijde het bewustzijn wat stuurt. En dan uiteraard niet het bewustzijn van deze minuut, om zo te zeggen, maar het bewustzijn van het begin van dit leven en de kwaliteiten van bewustzijn in voorgaande levens die bijdragen aan die hele opbouw van onze uiterlijke natuur. Die genenpatronen, en daar komen we in de biochemie ook steeds meer achter, bepalen per definitie niet, maar creëren wel mogelijkheden. Oftewel, men heeft het idee al opgebouwd, het zijn schakelaars en niet alle schakelaars staan in de goede stand. En het kan zelfs zo zijn, als een schakelaar in de goede stand staat, dat je die desbetreffende ziekte toch nog niet krijgt. U ziet daar heel duidelijk mee dat dus die lagere natuur eigenlijk heel sterk dat bewustzijn volgt. En de kracht die de denker in feite daarop uitoefent. Kortom, en dat komt ook nog straks tevoorschijn, u moet in feite kijken welke kracht of welke invloedssfeer of welke karakteristiek straal ik in feite uit naar die lagere natuur. En natuurlijk is het best mogelijk dat je een verrassing krijgt in het leven op dat gebied. Maar dat wil nog niet zeggen dat mij die invloedssfeer van het bewustzijn daarmee dus niet van kracht zou zijn. Er kunnen door allerlei karmische omstandigheden dingen een rol spelen die dus wat moeizamer of juist wat later of misschien heel erg direct kunnen uitspelen op dat gebied. Uitgaan van karma was een van de conclusies. Je leert er beter met tegenslag omgaan. Oftewel, als er iets gebeurt, leer je veel meer kijken van wat is die
oorzakelijkheid of de karakteristiek? En wat moet ik eraan doen om die karakteristiek weg te werken? En dat is natuurlijk een hele interessante dynamiek. Dat betekent eigenlijk dat je langzaam maar zeker die stap hebt gemaakt door het leven veel duidelijker, als het ware, aan te sturen. Heel bewust daarmee om te gaan. Maar het betekent ook dat je minder hard naar anderen oordeelt. Straks komen we natuurlijk op dat Gutenberg-voorbeeld uit. Er zijn ook een paar leuke uitspraken over gedaan. En je kan natuurlijk best hetgeen wat er gebeurt, oftewel de daad, veroordelen of beoordelen, of zeggen dat je daar minder enthousiast over bent. Maar dat wil nog niet zeggen dat je daarmee in feite degene die het gedaan heeft, als het ware, afdoende kent. Misschien heb je net te maken met dat ene foutje wat diegene maakt in een lange reeks van perfect handelen in de samenleving, waardoor er dus als het ware een vervelende situatie ontstaat. Oftewel, de situatie op zich kan heel vervelend zijn, wil nog niet zeggen dat degene die daar een rol in hebben gespeeld ook heel vervelend zijn. Daar moeten we terughoudender in zijn en kunnen we dus daar veel genuanceerder eigenlijk over nadenken. En dat wordt eigenlijk ook door die laatste regel als het ware aangedragen. Dus karma is eigenlijk de persoonlijkheid die bepaalt of iets goeds of slecht is. En het is mede door onze starheid in lessen niet te willen leren, dat we eigenlijk dingen als het ware afhouden, afhouden, afhouden. En op een gegeven moment is dus de druk op de wand zo groot dat het niet anders kan dan dat het als het ware doorbreekt en een gevolg heeft. Ja? Dat is dus een kwestie van, zouden we gedetailleerder kijken, dan zouden we sneller en misschien veel efficiënter kunnen handelen. Maar als je ook kijkt aan de ene of de andere kant, dan zie je vaak dat dingen die je ervaart als vervelend, nare omstandigheden, ziekenhuis terechtgekomen, en als je daar rustig op terugkijkt op zo'n proces, dan kan je dus eigenlijk zien dat je in zo'n periode van een aantal dagen een aantal hele interessante lessen heeft geleerd. En het is juist de kunst om bij die lessen stil te blijven staan en je af te vragen van, wat leer ik daar nou uit? Je leert er bijvoorbeeld uit dat sommige mensen in zo'n ziekenhuis volledig passief zijn en alles wat de dokter zegt, dat is perfect. En een ander type mensen die zegt, moet eens luisteren met zo'n dokter, ik denk met je mee, ik ken mijn lichaam ook en vertel me maar even wat dit inhoudt, dat inhoudt, wat de gevolgen zijn en waarom niet zus en waarom wel zo. En die actieve patiënten, je ziet eigenlijk dat die dus daardoor als het ware een veel betere behandeling afdwingen als iemand die zegt van, nou, ze doen maar en ik zie wel wat het resultaat is. En daar zie je precies het verschil. De persoonlijkheid vindt het heel vervelend dat hij in zo'n situatie terecht is gekomen. En neem je wat afstand en je vraagt je af, wat is nou de les die ik hieruit moet leren? Dan kan het een hele interessante periode zijn waar je dus inderdaad een hele hoop uit kan leren. Voorzichtig zijn met het beoordelen van mensen. Wij kijken naar wat we nu zien en we kennen het hele web van karma niet. Dat is denk ik iets wat we net gehad hebben. Je kan een verkeerde daad doen en toch van waarde zijn. Ja, dat is een hele leuke. Je kan de daad veroordelen, maar niet de mens veroordelen. Blijven we bij Gutenberg, dan kan je natuurlijk zeggen van, het is een hele slechte zaak om je universitaire papieren als het ware te verkrijgen door kopieën te maken van rapporten en afstudeerprojecten van collega's. En dat als het ware te gebruiken. Je kan ook natuurlijk zeggen van iemand die is op zich een hele positieve kracht in deze wereld. Maar persoonlijk gezien maakt hij dus een bepaalde uitglijer. En daar veroordelen we hem zo op dat hij dus in principe dus eigenlijk voor de rest van zijn leven niet meer van enige waarde wordt geacht. Zit daar een heel kritisch element in. En dan zie je natuurlijk best dat we te maken hebben met mensen. En mensen zijn natuurlijk niet per definitie perfect. En je ziet eigenlijk dat bijvoorbeeld een milde imperfectie als het ware vreselijk wordt afgekaart op het hele gevolg. Wat en de hele carrière van iemand. Neem even Gutenberg als voorbeeld.
die werd toch gezien als een hele deskundige man. Ondanks dat hij dan misschien zijn bul had gekregen, omdat hij dus wat had gekopieerd van collega's. Zou je natuurlijk eigenlijk kunnen zeggen van, laten we nou gewoon eens even kijken, wat heeft hij gedaan en wat is de waarde voor die samenleving? En natuurlijk is het niet verstandig en elegant wat hij heeft gedaan, maar moet je je afvragen, is het verstandig om zo iemand weg te sturen? Ja? En daar ligt natuurlijk best wel een grens. En dat is natuurlijk eigenlijk de dynamiek van deze wereld, maar eigenlijk ook vaak de hypocrisie van deze wereld. Als je bepaalde zaken doet in deze wereld en je hebt het dus met elkaar afgesproken en je hebt een consensus, dan kan je hele bevolkingen uitroeien en dan zit iedereen rustig te kijken of het goed gaat. En doe je iets wat van een kleine waarde is, dan kan je erop afgerekend worden en dan ben je dus voor de rest van je leven dus als het ware je carrière kwijt. Dus daar zit een hele dubbele moraal in onze samenleving. Zouden we allemaal gewoon zijn, zeggen, hé, luister, recht is recht en eerlijk is eerlijk, en dat is het algemene adagio in deze wereld, zouden daardoor heel wat minder karmische consequenties en problemen als het ware kunnen ontstaan en uit kunnen werken. Die van Gandhi is ook een hele leuke. Gandhi predikte dus geweldloosheid en is toch door geweld als het ware omgekomen. Ja, want zoals je alle weet is hij dus vermoord in een aanslag. En daar zit een hele typische, maar vaak moeilijke gedachte. En dat zouden we kunnen vertellen dat dus de oorzaak en het gevolg in karakter ongeveer gelijk zijn. En ik ga u proberen mee te nemen in een hypothetisch voorbeeld. Iemand, zoals Gandhi, een pacifist, komt op een of andere manier in zijn leven om door geweld. Je zou dus kunnen zeggen, uitgaande van die karakteristiek, wat zou er dus moeten gebeuren door Gandhi in een volgend leven, dat hij dus degene die hem vermoord heeft in feite ook door geweld weer onder het leven brengt. Dat is dan eigenlijk dat oog om oog, tand om tand. Dr. de Puriker zegt dus daar in Wind of the Spirit heel subtiel over. Nee, zo werkt het net niet, want oorzaak en gevolg zijn in karakter gelijk. Maar wat je wel mee moet nemen in de vergelijking is het karakter van degene die het heeft ondergaan en die als het ware die compenserende handeling moet verrichten. Stel je voor dat het gebeurd is en dat u in een volgende incarnatie rustig in uw auto rijdt in de stad en plotseling stapte iemand van de stoep pal voor uw auto. Zo kort bij dat u probeert te remmen, maar het gaat niet en u rijdt over die persoon heen en die is dood. Degene die dat veroorzaakt in die auto is zich totaal niet bewust van het feit dat hij daar op een of andere manier dus niet goed over heeft nagedacht, niet opletten, enzovoort, enzovoort. Het was ineens, hup, ervoor en het gebeurt. Nou, dat is eigenlijk de stijl waar je dan veel meer in moet denken als karakter. De oorzaak is ook als het ware de karakter van het gevolg. Het is altijd daarin meenemend het karakter van degene die als het ware daar dan dus weer de uitvoerder is van iets. Totaal buiten zijn directe bewustzijn om, buiten enige vorm van agressie, buiten enige vorm van onoplettendheid, ineens pats iemand stap voor de auto. De uitdaging voor de persoon die hier achter het stuur zit, is in feite dan ook naar die situatie zo karmisch te kunnen kijken dat hij dat voor hemzelf als het ware kan verwerken en kan plaatsen. Want er zijn natuurlijk aardig wat mensen die uit zo'n situatie toch wel een of andere traumatische ervaring als het ware overhouden. Als u zo kijkt, dan ziet u dat dus karma, oorzaak en gevolg toch wel aardig wat persoonlijke aspecten in zich heeft. Zodra u gaat kijken vanuit die hogere kwaliteiten van bewustzijn, wordt het allemaal vele malen eenvoudiger. Drie typen van karma en hun effecten op het hogere en het lagere deel van de mens. Idealiter zou je dus eigenlijk de situatie willen hebben dat als je oorzaak en gevolg dus opbouwt, je doet een handeling, dat je ontzaglijk direct het gevolg ziet. En voor de meeste dingen is dat natuurlijk zo.
Want u weet allemaal natuurlijk dat als u brood wil bakken en u douwt het in de oven en u heeft het goed gedaan, dat het resultaat over een paar uur is dat u daar een heerlijk broodje uithaalt. 80%, 90% van de dingen die wij doen voldoen volledig aan de wet van oorzaak en gevolg en vinden we volkomen vanzelfsprekend dat het zo werkt. Als iemand een glas laat vallen of loslaat, dan valt het. Uiteraard, zeggen we dan. Ook dat is oorzaak en gevolg. Dus u ziet eigenlijk in die sfeer dat het dus heel goed te begrijpen is en te prefereren is een hele directe situatie, directe handeling, direct het gevolg. En in de meeste gevallen is dat zo. Het is alleen dus eigenlijk als we op een bepaalde manier de consequenties willen ontlopen, dat die als het ware die dode tijd erin komt, die verschuiving in het uitwerken van die situatie. En de omstandigheden moeten daar dus in feite dus ook weer geschikt voor zijn. Oftewel, het kan zijn, zoals u dan vanmorgen hoorde met het huren van het huisje in Spanje, dat je toch weer daar moet komen om die situatie te vereffenen. Maar hoe meer dat we geneigd zijn om de dingen die ons overkomen op een efficiënte manier proberen op te lossen en af te handelen, hoe minder dat na-eil-effect en dat wegdrukeffect erin zal zitten. En mocht het zich voordoen, dan weet u dat u dus eigenlijk met de karakteristiek van die situatie een heel eind kan komen. Element vrije wil. Je moet dus werken voor je vrije wil. Nou, dat hebben we dus eigenlijk al min of meer met elkaar besproken. Als je dus niet actief bent in het sturen van de dingen die in je leven gebeuren en plaatsvinden, dan zal je dus eigenlijk ook, als het ware dus, niet die ervaring hebben dat die keuzemogelijkheid er zit. Dan ga je door, als het ware, in het leven zoals het is. En dan is het voordeel natuurlijk dat het persoonlijk gezien uiterst voorspelbaar is, maar ook weinig veranderingen en dus ook weinig groei plaatsvindt in uw leven. Vrije wil betekent dus ook keuzes maken, hard werken, aansturen en duidelijk bepalen van wat u wel en wat u niet wil. Moeilijk om individueel karma te scheiden van de groepskarma. Absoluut waar. U zou zelfs kunnen zeggen, er bestaat geen karma als je denkt als een individu volkomen, als dat mogelijk zou zijn, volkomen geïsoleerd zou kunnen bestaan. Zoals u gehoord hebt, gaan we uit van de oneindigheid. En daar zit alles in. En kan niets van afgehaald worden, nog aan toegevoegd worden. En dus we gaan dus ook uit van het idee dat er dus ook een oneindig aantal wezens, bewustzijnen om ons heen zijn, waar we dus in principe als het ware effect en mede-effect op hebben. Ik denk dat het zelfs onmogelijk is om een situatie te bedenken dat je zou kunnen zeggen van nou, die is typisch nou een karman, alleen maar uitsluitend, precies en niets anders van dit menselijk wezen. We hebben een lichaam met hoeveel miljard bewustzijnen erin waar we mee samenwerken. We hebben onze collega's, medemensen in deze wereld waar we mee te maken hebben. We maken onderdeel uit van een hiërarchische structuur in bewustzijn, zoals de aarde, het zonnestelsel, melkwegstelsel, het universum enzovoorts. Dus het ons loszien van een groep is eigenlijk een zeer hypothetisch geval. En ik denk dat het eigenlijk gewoon niet bestaat. Het is altijd in samenwerking met andere wezens en bewustzijnen dat wij dus dat karma uitwerken en opbouwen. Want opbouwen is natuurlijk net zoiets wat we doen en dat kan een hele positieve taak zijn. Hoe geven we richting aan ons karma? We hebben dat geprobeerd duidelijk te maken met de drie bollen. Het duurzame, het lerende en het vergankelijke. En het is ten alle tijde, denk ik, heel interessant om, als je richting geeft aan je karma, te realiseren, wat is mijn motief om die en die situatie te willen opbouwen? Welke handelingen heb ik ervoor nodig? En vanuit welke achtergrond doe ik dat? Doe ik dat alleen maar om persoonlijk voordeel te hebben? Doe ik dat om individueel die baan te hebben in dat bedrijf en of dat ten koste gaat van mijn mede-collega's, dat zal me een zorg zijn. Of doe ik dat eigenlijk altijd in samenwerking met dat grote geheel waar ik dus een onderdeel van ben. Morgen
gaan we dus helemaal kijken vanuit groepskarma en hoe we dat opbouwen en hoe we dat dan met elkaar kunnen uitwerken en hoe we dat met elkaar kunnen sturen. En het is dus wat dat betreft, denk ik, iets wat we verder even laten voor morgen. Kunnen we een beginpunt vinden van oorzaak en gevolg? Dat is een hele filosofische. Want als u ons een klein beetje hebt gevolgd vandaag, dan zal u wel begrijpen dat als we praten over dat eerste grondstelling, die oneindigheid, waar alles uit voortkomt en alles in teruggaat, dat je dus in principe in die oneindigheid eigenlijk filosofisch niet in staat bent om een beginpunt aan te wijzen. Wat we wel kunnen doen is natuurlijk een hypothetisch beginpunt aannemen. Een geboorte. Die datum, dat uur, ben ik geboren. Onder dat sterrenbeeld, dus zo ziet het leven voor mij eruit. Dat is een beginpunt. U kan ook zeggen, nee, wat was het punt dat wij als menselijke wezens voor eerst als mens gingen denken? Schuiven we de grens een aantal miljoenen jaren terug, om zo te zeggen. Maar om een beginpunt te vinden in de absolute betekenis van het woord, nee. Maar de theosofie leert dus, er is geen beginpunt, maar er is ook geen eindpunt. Dat laatste mag misschien wat vermoeiend overkomen, maar troost u met de gedachte dat er dus rustperioden in zitten en slaapperioden van langere tijden. Oftewel, u krijgt alle tijd om uit te rusten en na te denken over de dingen die u zijn overkomen. Er is geen begin en er is geen eindpunt. Hoe kan je leren zonder dat je de oorzaak kent? Dat valt eigenlijk best mee. Dat gaat vrij goed. Ik weet niet hoe u geaard bent, maar het behoort niet tot mijn maagdelijkse bezigheden om me steeds af te vragen, wat is de reden dat die krant te laat komt? Als die naar mijn smaak te veel te laat komt, dan ga ik aan de telefoon hangen. En dan begin ik te klagen bij de bezorgdienst. En dan zeg ik, luister, ik heb een abonnement genomen. En dat abonnement houdt voor mij dat ik die krant 's ochtends wil lezen en niet 's avonds. Ja? En als jullie er niet aan kunnen voldoen, oké, even goede vrienden. Dan zetten we er een punt achter en dan nemen we een andere krant. Dus het is niet in mijn natuur om te kijken van waarom is deze bezorger nou weer te laat. En wat heeft hij gedaan, enzovoorts, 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 enzovoorts. We hebben een deal. We hebben een afspraak met elkaar en dan moet hij dus in feite aan voldoen. En natuurlijk kan je daar heel mededogend in zijn, dat als dat eens een keer te laat is of als er slechte weersomstandigheden zijn, kan je daar alle begrip voor hebben. Maar als het gewoon een, om zo te zeggen, een regelmatige aangelegenheid is, dan wordt het tijd dat we met elkaar gaan praten en dat we de afspraak gewoon bijstellen. Simpel als dat. Nou, dat kan je doen door gewoon uit de situatie te analyseren van wat was de deal in deze situatie en voldoen we eraan of niet en dan kan je het uitvoeren. Als u met uw baas een contract sluit om 40 uur per week te werken en u denkt daar met 30 weg te komen, dan zal die ook na een paar weken zeggen van joh, we moeten even met elkaar praten, we hadden een andere afspraak en je houdt je niet aan die afspraak. Ja? En als er dan een misschien een wat zwak sociaal moment is in het gezin, dan kan je als baas daar een afspraak over maken. Maar als alles weer gezond is, gaan we weer verder bij onze originele afspraak. Dus je hoeft eigenlijk helemaal niet zo heel diep vaak weg te gaan om te kijken van wat moet ik aan de situatie doen. Uiteraard is begrip en mededogen iets wat je wel daarbij dient te gebruiken. Want als, het natuurlijk iemand, als je iemand bent die heel gedetailleerd denkt en je wil de oorzaak van de oorzaak van de oorzaak van de oorzaak werken, dan heeft u een heel druk leven met zich bezighouden met een paar kleine probleempjes. Intentie en motivatie bepalen het type gevolg. Dat is een hele belangrijke. En dat hebben we nog niet zo heel vaak in de gaten. Dat de motieven, onze instelling, waar doen we het mee? Een belangrijke factor bepalen in de hele sfeer, het karakter, het woord zegt het eigenlijk al, met de dingen die we dus als het ware met elkaar opbouwen. Dus gaat u met zuivere motieven te werk, dan kan je dus als het ware ook zuivere gevolgen met u verwachten.
Gaat u met allerlei gemixte motieven te werk? Denk maar even hoe het in de politiek gaat in heel veel situaties. Kijken van hoe de stemmen liggen. Kan ik wel of niet een uitspraak doen? Ja, die stemmen liggen toch wel goed. Oh, dan kan ik dus flink blazen, want ik weet dat er toch niks gebeurt en zo. En daar gaat dus het motief een hele diffuse rol spelen. En je ziet ook dat de gevolgen ook heel diffuus zijn. En je behoort al tot de hogere deskundigen op dat gebied als je kan voorspellen hoe politiek gedrag zich in de praktijk gaat uiten. Ja? Dus hoe zuiver de motieven, hoe helder dat je ermee om kan gaan, hoe gemixter die motieven, hoe gemixter het resultaat is ook, en hoe minder duidelijk je als het ware een terugkoppeling krijgt. Uitgaande van de grenzeloosheid bestaan er geen nieuwe gedachten. Als je uitgaat van die oneindigheid, waar we dus heel duidelijk een punt van maken, dan kan je eigenlijk concluderen, alles is er al en alles zal er ook zijn. Oftewel, een uitvinding die bestaat niet. Wel een ontdekking hoe iets werkt. De wetten in de natuur zijn de wetten in de natuur. En wij kennen ze nog niet allemaal, dus dat kan een nieuw element voor ons zijn. Maar die totaliteit, alle mogelijke dingen die er zijn, bestaan reeds. Dat houdt ook in dat er een oplossing is voor welk probleem u maar kan bedenken. Oftewel, naar welk maatschappelijk vraagstuk of welk wereldwijd vraagstuk u ook kijkt, er zijn reeds als het ware oplossingen voor. We hoeven ze niet uit te vinden, we hoeven eigenlijk alleen maar terug te gaan naar een aantal principiële uitgangspunten. En ik hoop dat we daar morgen dus een goede vorm aan kunnen geven, om dus ook het juiste antwoord te hebben op onze situatie. Onze cursisten anders denken, trainen we eigenlijk in die cursus door heel duidelijk te realiseren van stel een vraag van een probleem wat je hebt zo helder mogelijk. Probeer die vraag zo helder mogelijk te doordenken en hou hem vooral vast. En je zal zien dat binnen een bepaalde periode langzaam maar zeker, of misschien zelfs wel vrij direct, de antwoord als het ware binnenkomt. Is dat een kwestie dan van passief dat antwoord tot je nemen? Nee, je moet heel duidelijk zeggen, dit was de vraag en dat beeld, dat antwoord gaat groeien. Kan ik daar wat mee? Is dit inderdaad een goed antwoord? En dat is een dynamisch proces waar u als het ware een antenne van uw denkvermogen uitzet met een bepaalde karakteristiek en gewoon in die oneindigheid tast waar zit het juiste antwoord, waar kunnen we wat mee? Hoe werkt karma technisch? Dat is een vraag die van twee kanten kan worden aangevlogen. Je kan dat als een hele technische vraag zien, zowel als we techniek hebben, hoe werkt dat dan? Of gaat de vraag in feite terug naar de meest principiële vraag van waar komt karma uit voort en waar vindt in feite die oorsprong van die werking? Dat is een hele moeilijke. En in de brieven van de meesters, die deze vraag in feite dan heel kort maar krachtig beantwoorden en zeggen, karma is gelijk atma. Oftewel, dat is gelijk aan de allerhoogste karakteristiek in welk wezen eigenlijk dan ook. En als u enige helderheid wil hebben over die vraag van hoe werkt karma, dan komt u eigenlijk uit op de lering die wij dan noemen de emanatielering, waarin een bewustzijn, of dat nou een menselijk bewustzijn is, van een planeetwezen, een zonnestelsel of universum, als het ware een bepaalde sfeer uitstraalt, waar dus andere bewustzijnen door worden aangetrokken en als het ware graag daarin willen leven en in willen samenwerken. En op datzelfde moment scharen we ons als het ware in het patroon van dat bewustzijn, wat dus eigenlijk dat magnetisch, spiritueel magnetisch veld, energieveld, hoe u het noemen wil, als het ware doet uitstralen en daar dus als het ware vrijwillig in die invloedssfeer gaat staan. Om het een klein beetje dichter bij huis te krijgen, neemt u zelf maar als menselijk wezen, als denker, en u realiseert u zich dat u een bepaalde karakter heeft en dat karakter straalt u uit en al die cellen, al die bewustzijnen, al die organen die we hebben, komen in feite vrijwillig binnen die sfeer en vinden hun plaats en gaan daarin samenwerken met ons. Maar wel
binnen eigenlijk het uitstralingseffect van wat wij hebben naar die lagere gebieden. En dan kom je eigenlijk op die opmerking dat onze gewoontepatronen, onze sfeer die we doen uitstralen, als het ware de wetmatigheden zijn voor die lagere bewustzijnen om zich als het ware binnen te gedragen en daarmee te gedragen. En dan kan u misschien ook bedenken dat wat voor zo'n cel een wetmatigheid is die zijn hele leven exact hetzelfde is, voor ons misschien een fractie van een seconde is in ons gewoontepatroon van een bepaalde dag. Oftewel, die universele wetmatigheden zijn voor die lagere bewustzijnen als het ware mijn gewoontepatronen die een fractie van een leven of een dag zijn en waar ze zich vrijwillig binnen scharen. Ze kunnen weg en dat gebeurt natuurlijk ook. Zou u kunnen zien wat er met een menselijk wezen gebeurt in zijn samengesteldheid, dan zou u verbaasd staan over de hoeveelheden bewustzijnen die er invloeien en die er uitvloeien. Het is één groot dynamisch gebeuren van samenwerking. En dat is eigenlijk de beste verklaring op de vraag van hoe werkt karma technisch? We gaan nog even door, ziet u. Wat is karma? Nieuw leren, terugkomen, leren. Het is eigenlijk leren om het leerproces onderweg bij te stellen. Het is dus een dynamisch iets waarin je kritisch moet zijn en al dus het spel spelende, als het ware, de regels verfijnen. De tweede, vergeving werkt twee kanten uit, dat is natuurlijk die we vanmorgen ook al geproefd hebben. En waar we dus eigenlijk heel goed moeten definiëren voor elkaar, wat verstaan we nu onder vergeving? En het beste wat je dat zou kunnen zeggen, is dat je het iemand niet meer kwalijk neemt dat het gebeurd is. Oftewel, er zijn geen wrok- of wraakgevoelens en we laten eigenlijk alles verder aan de karmische wet over. Dat houdt dus eigenlijk ook in, als we zo zouden denken, dat er geen behoefte is aan straffen in de betekenis. Iemand moet bewust een moeilijke, vervelende periode doormaken, maar dat er eigenlijk alleen maar behoefte is aan mentaliteitstraining om tot andere levenshouding te komen. Het is een hele andere insteek als u op die manier denkt naar oorzaak en gevolg. Als u echt uitgaat van oorzaak en gevolg en de wet van Karman, waarom zou u dan wraak nemen? Die wet zorgt dat alles in de perfecte harmonie weer terugkomt in evenwicht. Het wordt als het ware voor u gedaan. Waarom zal u zelf uw handen daar vuil aan maken? Opvallende was natuurlijk, als we praten over Karman, dat negatieve voorbeelden bij de vleet. Geen enkel probleem. Bakken vol. Positieve voorbeelden veel minder. Iedereen vindt het vanzelfsprekend als hem iets goeds en aangenaams overkomt. Niemand denkt dan, nou, aardig Karman, leuk uitgewerkt. De lotto, 25 miljoen, 24 miljoen. We spelen toch mee, dus we hebben er recht op. Ja? En iedereen is daar volkomen tevreden mee. Niemand die zich realiseert van, wat heb ik nou gedaan in vorige incarnaties dat ik nou ineens 25 miljoen krijg? Misschien hebben ze het ooit wel eens een keer van u afgepakt. Ja? Dus oorzaak en gevolg is beide kanten uit. Als u 5 jaar hard werkt op een of andere opleiding en u werkt hard voor uw tentamen en je eindexamens, dan vindt u het ergens vanzelfsprekend dat u dat die diploma of die boel krijgt. Want u hebt er toch voor gewerkt? Ook dat is oorzaak en gevolg. Een hele directe. Dus we moeten eigenlijk goed leren kijken dat alle dingen die ons overkomen oorzaak en gevolg zijn. En niet alleen maar de negatieve. Nee, alle dingen, ook de dingen waar we duidelijk aan gestuurd hebben, ook de dingen waar we duidelijk aan naartoe gewerkt hebben. Kan je karma veroorzaken of bestaat alles al? Ja, dan gaan we weer terug naar die oneindigheid. Er bestaat alles al. Maar als dus karma dus ook is de interactie van al die bewustzijnen, dan zullen we als interactie bij wijze van spreken niks nieuws veroorzaken. Maar op dat moment kunnen we wel een interactie met elkaar hebben die bepaalde gevolgen veroorzaakt. Positieve uiteraard.
Dus in die sfeer ben je eigenlijk bezig om te herhalen. Ja? Leren, zeggen wij ook altijd, is herinneren. Leren is niet iets opbouwen uit het niks, maar is eigenlijk herinneren. Want in voorgaande incarnaties hebben we allemaal wel op een of andere manier ermee te maken gehad. Het zit als het ware ook in je hogere natuur. En je moet eigenlijk alleen maar de goede contacten weten te leggen, de goede vakjes, laadjes open weten te maken, om die kennis je weer eigen te maken. En dat kan soms een wat langzaam proces zijn, en dat kan soms ook een heel snel proces zijn. Oftewel, in die oneindigheid bestaat alles, en toch zijn we met z'n allen bezig in een dynamisch geheel het zaakje als het ware met elkaar te herhalen. En je verbaast je dan er eigenlijk soms over waarom dat we dan zoveel blijven hangen in die problematieken en geen kans zien om juist die stap te maken naar die positievere kennis die er ook al is. Waarom zegt het geweten alleen wat het niet moet doen? Ik heb dat vanmorgen eigenlijk en passant gezegd, maar ik wil het graag herhalen. Als u een bepaalde situatie bent en je staat op de keuze om een bepaalde verhandeling te verrichten, dan straal je dat ook uit. Gedachte is een kracht. En die hogere natuur staat niet los van u en die ontvangt in feite ook die uitstraling. En wat die eigenlijk doet, is zich er als het ware voor afsluiten en die kracht laten reflecteren, om het in technische woorden te zeggen, omdat het niet iets is wat bij zijn hogere natuur hoort. Dus hij kan dus eigenlijk alleen maar afwijzen. En hij kan alleen maar ook afwijzen wat hij in voorgaande levens aan spirituele wijsheid heeft opgebouwd. Dus het kan ook best zijn dat u in een vreselijke, spirituele, interessante keuze staat met mogelijkerwijs de meest fantastische oplossing en het geweten dus geen reactie geeft. Dan kan het twee dingen betekenen. A, het is in overeenstemming met het geweten. B, het iets nieuws wat je eigenlijk nog moet leren. En daar zit natuurlijk een stukje uitdaging van ons. En we kunnen natuurlijk aan de hand van de theosofische leringen, maar ook onze cursussen, in feite ook leren bepalen wat kwaliteiten zijn van gedachten en handelingen die we graag willen verrichten. Waarom moet het via ziekte om harmonie te herstellen? Dat is namelijk leuk, omdat wij het herstelproces dus eigenlijk een negatieve waarde geven. Je zou ook natuurlijk naar ziekte kunnen kijken als iets wat dus een terugkoppeling geeft en je laat zien van, luister, er zitten een paar zwakke punten die je op een of andere manier moet respecteren om verder te kunnen gaan. Maar we ervaren natuurlijk ziekte over het algemeen als een handicap in het uitvoeren van ons gewoontepatroon, waar mogelijkerwijs overbelasting en het niet juist gebruik van het lichaam in principe eigenlijk in zit. En we geven het daarom dus eigenlijk een negatieve smaak of naam. Ja? Je kan ook zeggen van, hey, het lichaam geeft een seintje. Dat betekent dat ik toch een paar dingen anders moet gaan doen. Nou, doe ze anders, druk het niet weg, want anders wordt het seintje sterker en steeds sterker. En wat zit daar dan als consequentie aan vast? Dus daarom ziet u eigenlijk ook dat het hele leven natuurlijk bestaat uit actie en reactie. En wij kijken ernaar op een manier van, hoe waarderen we dat? En als je dus de signaaltjes niet serieus neemt, kan het uiteraard natuurlijk betekenen dat dus uiteindelijk dus iets veel zwaarder en veel sterker gaan worden. En dus een burn-out of iets dergelijks, die komt ook niet plotseling, die bouwt zich op. En je moet dus eigenlijk oog ontwikkelen om te kijken van, wat ik doe, gaat dit nog goed? Ga je s'nachts slechter slapen en al dat soort zaken meer, dan wordt het tijd om eens af te vragen, waarom is dat? En welke stappen zou ik moeten doen? En dat slechte slapen is misschien wel vervelend, maar het is geen straf. Het is alleen maar een terugkoppeling van de natuur die u heeft, die laat zien van, er moet iets bijgesteld worden. Je kwaliteiten, je krachten zijn niet sterk genoeg om het op deze manier te doen. Kan karma zich vergissen? Foutje in de natuur. Slachtoffer zinloos geweld. Dat is een hele pittige vraag. Want dat zou impliceren dat dus eigenlijk in die gewoontepatronen
die universele wetten binnen die wetmatigheden op een of andere manier een inconsequentie zou zitten. Als u kijkt naar die universele wetten waar we mee te maken hebben, dan ziet u eigenlijk bijvoorbeeld de zwaartekrachtwet. Dat is een universele kracht in ons zonnestelsel. En zover dat het menselijk wezen ervaring mee heeft, kunnen we eigenlijk concluderen dat die in het zonnestelsel werkt. Zijn er situaties in het zonnestelsel waar die wet van zwaartekracht anders werkt? Ja, die zijn er. En die zijn er zelfs op aarde. Enkele plekken waar het magnetisch veld en de karakteristiek van de aarde wat anders is, waardoor het ene gewicht op de aarde niet evenveel effect heeft als het andere gewicht. Oftewel, het zwaartekrachtveld van de aarde is niet homogeen. Er zitten dus wat dat betreft kleine nuances in. Maar een vergissing in de betekenis van ik laat nu het glas los en het blijft hangen en morgen valt het weer. Nee, niet in die sfeer. Wat u wel kan zien, is dat elk wezen aan groei onderhevig is en dat dus die harmonie van dat wezen ook in kwaliteit kan verschuiven. En daar kunnen we dus in meegroeien of we kunnen tot de conclusie komen, zoals ik dat net uitlegde van die emanatiegedachte, van nou daar hoef ik niet bij te zijn in deze sfeer, dat is mijn sfeer niet meer, dus ik zoek wel een andere plekje op om er ervaring op te doen. Vrije wil gebruiken om je niet lijden door karma, niet de omstandigheden te laten leiden. Dat wordt moeilijker voor de vertalers, denk ik. Weet u, het is natuurlijk zo, die vrije wil, die kan je natuurlijk gebruiken om een leiding te geven aan je karma. Je kan dus onbewust natuurlijk ook door je vrije wil juist karma tot lijden met een lange ei maken. Als je dus niet de goede keuzes maakt, zoals in dat ziektevoorbeeld, dan krijg je natuurlijk iets dat problemen groter en groter worden en uiteindelijk mogelijkerwijs een overlijden als gevolg met zich meebrengt. Maar dat is toch wel de keus die we zelf moeten doen. Dus wil je het lijden met een korte ei, dan moet je dus heel goed kijken van wat wil ik en wat is dus eigenlijk de stappen die ik moet doen om die harmonie en die balans terug te krijgen. En dan sturen wij en bepalen we zelf wat er in die toekomst plaatsvindt. Het lijkt net of het hogere bewustzijn het doel is, maar je moet het lagere opheffen. Zijn we helemaal mee eens. Krakergeweld leidt tot geweld. En dat was een van de mensen in de workshops, die had het aan de lijve ervaren. En die had ook aan de lijve ervaren op het moment dat hij een andere visie begon op te bouwen, dat zijn hele omgeving eigenlijk veel vriendelijker werd of wordt. En dat is natuurlijk een hele interessante uitdaging, dat heeft u vanmorgen gehoord, dat je dus eigenlijk ook ziet wat je karmisch gezien als het ware aan mogelijkheden hebt opgebouwd. Mogelijkerwijs was die omgeving al vriendelijk voor 99% van de mensen. Maar was hij door een bepaalde benaderingswijze als het ware niet in staat om die vriendelijkheid naar je over te doen krijgen of op je af te laten komen. Als je bergen gaat beklimmen en je bereidt je niet goed voor, zijn de gevolgen echt karma. Dat was een hele leuke. Iemand die zei van, als ik me goed voorbereid, dan gaat het allemaal fijn. En als daar in dat goed voorbereiden iets plotseling zich voordoet, dan is het karmisch. Heb ik me niet goed voorbereid en er doet zich iets niet goed voor, ja, dan is het eigen schuld dikke bult, om zo te zeggen. Ik denk toch dat je tot de conclusie moet komen dat, ook al bereid je je goed voor en je gaat klimmen in de bergen, dat je ten alle tijde moet rekening houden dat er zeker berggebieden bekend staan om het feit dat het weer plotseling kan omslaan en dat je ten alle tijde een soortement risico neemt. En risico wil zeggen dat je je goed kan voorbereiden en het risico kan verkleinen, maar je kan het dus niet op nul krijgen. Je krijgt niet altijd het karma wat je wil, maar je hebt het wel nodig. Dat is typisch wat we hiervoor hebben besproken. Vanuit de persoonlijkheid krijg je dingen over je heen die je helemaal niet aangenaam vindt en prettig. Maar uiteindelijk leer je er toch een hele hoop van.
Gutenberg. De bekende situatie van die minister. Wat eigenlijk heel goed laat zien, en dat hebben we hiervoor eigenlijk ook al besproken, van als je dus gepakt wordt, kan je twee dingen doen. Je kan heftig blijven ontkennen en doorgaan met liegen. Maar dan wordt over het algemeen het verhaal complexer en complexer. En uiteindelijk, als men maar lang genoeg doorgraaft, komt men toch die waarheid wel erachter. Je kan ook zeggen, oké, ja hoor, ik heb dus inderdaad een stukje gekopieerd van een van mijn medestudenten. En iedereen die gestudeerd heeft, weet dat onderling uitwisselen en kopiëren van studieresultaten toch wel een redelijk begaanbare weg is. Ja? En het is niet voor niks natuurlijk zo dat alle wetenschappelijke publicaties allemaal gecheckt gaan worden of het niet ooit ergens anders al eens een keer gepubliceerd is. Wij als theosofen hebben daar geen enkel probleem mee, want we zeggen natuurlijk vanuit die oneindigheid en alles bestaat al. Er bestaan geen unieke documentaties, stukken of gedachten. Het zijn in feite allemaal kopieën van de grote processen die in de natuur plaatsvinden. Dus wat dat betreft zeggen wij, het is veel belangrijker wat hij met die kennis weet te doen dan dat hij als het ware dat papiertje heeft gehaald. Het is een copy-paste cultuur. Wij weten gewoon, als wij boeken op het internet publiceren, dat die boeken worden gekopieerd, dat ze worden gecopy-paste. Sommige mensen zijn zo eerlijk dat ze ook nog even opbellen en zeggen, jongen, fantastisch stuk in jullie Lucifer, mogen we het overnemen? Ja hoor, je mag het overnemen. Zet even een bronvermelding erbij. Nee, is geen probleem. Maar die en die alinea wil ik graag wat verbeteren. Nou zijn we heel eigenwijs, dus wij hebben niet snel de idee dat we te verbeteren zijn. Maar daar worden we natuurlijk niet vrolijk van, want we proberen een bepaald principe uit te dragen. Dus dan zeg je, nee, je neemt het over zoals het is. En dat is geen enkel probleem, je mag het allemaal kopiëren. Maar je moet wel, als het ware, het zo publiceren als zoals wij denken dat het gepubliceerd moet worden. Relatie tussen kracht van de gedachte en kracht van de gevolgen. En dat is een hele belangrijke, want de kracht. En je hebt van die sterke denkers, mensen die van die denkbeelden weten uit te denken en daar een gigantische energie in weten te douwen. Mentale, spirituele energie. En die weten een hele hoop dingen voor elkaar te boksen die andere mensen niet voor elkaar weten te boksen. En dan moeten we toch realiseren, dat is op zich, als het motief zuiver is, best oké. Maar er is een wet in de natuur die zegt dat de weerstand neemt toe met het kwadraat van de snelheid. Oftewel, hoe sneller dat je gaat, hoe meer weerstand dat je krijgt. En dat zijn natuurlijk karmische golven die je op de boeg krijgt. En mogelijkerwijs allemaal stuk voor stuk eigenlijk weer tot rust moet zien te brengen. Dat is iets waar je voor kan kiezen. Er zijn momenten dat je dus inderdaad moet proberen het een en ander snel voor elkaar te boksen. En er zijn momenten dat het verstandig is om het eens even rustig aan te zien en langzaam aan te sturen. Hé, dat was het dan. Goed, dames en heren, het is 5:00. Ik vind zelf dat we terug kunnen kijken op een hele interessante dag. Met hele leuke werkgroepeffecten. Morgen hebben we de uitdaging om deze wetten niet zozeer in persoonlijk verband te zien, maar meer in universeel verband. Wereldwijd, landelijk, kosmisch. En ik kan u verzekeren, dat gaat heel goed, maar het vereist van u net een tandje meer denken in die hogere natuur. Geef niet, wij gaan daar u morgenochtend trakteren op drie fantastische lezingen die u daar stap voor stap in mee willen voeren. Als u bereid bent om consequent met ons mee te denken, dan kan ik u garanderen dat we morgenavond dezelfde afsluiting hebben. Ik wens u wel thuis en ik hoop u morgen allemaal om 10:00 weer helemaal fris en karmisch verbeterd terug te zien.